en welkom bij het Scootse Journaal. Welkom hier live vanuit de Lemsterbaai. Van de middag wie hier de absolute finale dag, de apotheose. En wat wie het ongemeen spannend bij de laatste wedstrijd van de IFKS. En hoe die laatste wedstrijd zullen we aan zijn naaipraten. Hier live op Debatte 4, maar vanzelfs de kampioenen. Maar eerst gaan we even naar het centrum van de Lemmer, want daar is het feest. En daar is ook verslagjouster Djoeke Kroeze. Ja, hoe is het daar, Djoeke? Ja, de sfeer zit hier zelfs helemaal in. De kampioenen worden hier achter mij tas zongen, tas spelen. Het is hier gewoon een grote, geweldige traditie van de IFKS om op deze manier die hele kampioenschap uit te sluiten hier in het centrum van de Lemmer. Ja, klinkt geweldig, fantastisch. We gaan aanstaan bij Dijven waarom. Eerst zorgen we eventjes op de Lemmer, want wat weten we alweer van de Lemmer? Op de Lemmer wij zijn 10.000 mensen. En net bij de SKS is ook bij de IFKS de Lemmer 2 keer een startplak. Maar verliezen hier blijft het maar behind daar 1 keer. Het verschil tussen de nummer 1 en de nummer 2 van het algemeen klassement wie doet maar 0,2 punten. Maar ja, vanwege de Huddewien kon je nu net zield worden. In de 80-jarige oorlog werd Nederland veroverd door de Spanjaarden. Maar het is de Spanjaarden doen net slagen om de Lemmer in te nemen. Dat is al heel leuk en aardig, maar het allermooiste van de Lemmer is dat hier de kampioen bekend binnen van de IFKS. Ja, van de morgen ried ik hier in de auto naar de Lemmer gjalt. Ja, en ik kreeg het gevoel van, het komt het er echt op aan. Ik viel dus zo wat de spanning. Het was een soort van kopie van het oer-Hollandse speeltje Wie van de Drie. Dat is een spel, weet ik. En het is 3 keer skipsrecht. En van waar jelde dat nou het meest? Uiteindelijk van Tony Brundel. Eén, de koprenner, die we treden. De meesten het lieken erop. En dat waren we verklappen nog niks, hè, Jalt? Nee, dat is ik eigenlijk weer hartstikke helemaal gelijk aan. Maar steeds gewoon helemaal niks. Helemaal niks. Nee. Wie had er aan nog even over? Dan zullen we dat met wat. Dat doen we 3 keer skipsrecht. 3 keer een skippersjacht. Wat dat betekent, you know, van Hilke Lok. Nou, die laatste spannende zielerij van de IFKS in de Lemmer, die week in die spannend. En eigenlijk verknoeide de elke de start van Merlijn Alsthoorn eigenlijk een beetje. Want ja, de elke woe aanvallen, maar die wollen net degraderen. En dit wie hun laatste kans, dus ze moesten het helemaal wijzen. Makkum komt er redelijk goed in de start. En in de vierde show is Tony Brundel en de jonge Jasper van vrouwtje Ozinga. Die zitten wat meer in de ondereind en die bezieken op dat moment wat goed voor te komen. En vrouwtje zit bij Arend Wisse de Boer. En dan zie je hem aan zijn dat dat hulde kloppend wat Arend Wisse de Boer. Ja, die vat er ook terug richting Tonnen. En vrouwtje gaat de oren kant. Die denkt, ik wil toch weer oer bakboord bij die Tonnen komen. Denkt Arend Wisse de Boer, dat wil ik wil. En dat wordt een slaatje heuger. Maar dat slaatje heuger is zo verschrikkelijk goed dat hij gaat mijlen langs var vrouwtje Ozinga op wij naar de Tonnen. Nou, de Silla van de orenkant ik nog zelfs mee komen. Want hij mat nog een keer door de Wien Arend Wisse de Boer. Maar hij wil zo verschrikkelijk raar als een keer een wedstrijd winnen bij het scootjesielen van de IFKS. En hij leidt voorlopig voorop. En dat ben er wel best tevreden mee. Dan moet vrouwtje Ozinga draaien. En voorop zei Siep Meijer draaien. Maar ze kennen het draaien, want daar zit Tony Brundel. En die gaat achter haar los. Dat doet hij goed. Maar dan komt Tony Brundel natuurlijk met gang tussen. En dan leidt Tony Brundel al voor vrouwtje Ozinga. En dan Soenjes is het, dan is dan helemaal klaar voor Tony Brundel. Maar dan komt de Eelkje er nog aan. En de Eelkje zei, Ray, je moet er voortwijzen, want ik ga jocht van de wei. En dat is ik zo. Dat had er zeker. En dus moet het oren zien dat ze voortkomen. En die blabber die daar een beetje om. Dat Eelkje prachtig om de tonnen draait. En dan moet Tony Brundel en vrouwtje Ozinga helemaal naar boven. En dan komt de Jester Marder er nog tussen terug. En zo gaat dat hullespul op wei naar de dik bij de Lemmer. En de KL, Marijn Alsthoorn, ja, die zit er net helemaal goed bij. Die zit wat achter in het veld, komt er net goed terug. Maar hij zal Azes nog wel iets dwaan. Dat toch altijd wat meer naar voren komt. Hij wil eigenlijk richting de jonge Jasper. Want dat is natuurlijk, hij moet er een peerplakken voorwijzen. Joert. En dan komt het heulenspul daar achterom. En dan zit Marijn Alsthoorn helemaal aan de benedenkant. Voorop leidt Arend Wisse de Boer. En die denkt van lekker jongens, ik wil een heulijn voor. Ik ken vrij uit zielen. Maar sinds Koetsie leidt net onder de goede omstandigheden. Zodat het wel eens west had. En dat betekent dat er nog wel even goed nijdenken moet om daar blauwe
goed te kennen. Want hij moet eigenlijk even achterom zijn. Nee, deze man, Wander van der Pal op de Eelkje. Want die wil voorbluwen, En Tony Brundle die zit daarachter. En dan doet Gele Tadema de goede wij. Want die zei ik maar achter Tony Brundle los. En dat betekent dat hij tussen Tony Brundle en de jonge Jasper van vrouwtje Oorzinga inkomt. En dat is weer een plakje, denkt Tony Brundle. Maar hij kent nog net voorzichtig alles zezen. En de rest die komt daarachter en dan show je wat Marijn Alshoorn kent. Dat ken het in, op wie ze tussen draaien. En dan denken die man ik nou dat ze in één keer de vak uitzetten kennen. Dat slag het net honden. Maar dat weer een geweldige actie. We trouwen dat het fjouwerplakken opskeert. En weer op de kont van vrouwtje Oorzinga te lanen komen. Want hij zal de Raderhoek passeren. Prima prestatie van Marijn Alshoorn. Nou, dan komt de rest van het veld ik om de tonnen bij de dik. En dan zit vrouwtje Oorzinga nog altijd achter de man van de Jestermar. En de rest komt daar achterom. Marijn Alshoorn, daar is er al achter de kont van vrouwtje Oorzinga. En Machien, als je naar voren komen kennen, want hij moet meer plakjes op haar winnen. Nou, dat is een prachtige, mooie uitgangssituatie. Waarbij we nog even melden maar dat achterin het al je verkeerd in het Varsekke Heerskop. Want de Eelkje leidt vooraan en hij zit een beetje achterom. En dat betekent dat er beliers misschien wel in het klassement. En hier zitten op de achtergrond de jonge Jasper en de Jestermaders even in elkaar. En dat betekent dat ze beide een protestvlagje loeken. Het had een bakboord stuurbord waar het led draait, waar het petit draait. Nou ja, de short al. Maar wij zorgen voorop dat Tony Brundle de Eelkje passeert. En dat doet er op zand wijzen dat er Arend Wisse de Boeren passeert. Hij doet in één klap gitter naar de kop. En dan weet je het wel met Tony Brundle mij dit waar. Dan is er ongelooflijke goed. En dan kan de Eelkje dan absoluut net meer aan te pas komen. Dat is hartstikke moeilijk. Want dat skip van Brundle leidt er prima voor. Ze beziek je wel van alles om daar krijg achter te blijven. Want ze willen natuurlijk voor Arend Wisse de Boer om die tonnen. Nou en dan goed losletten. En dan komen ze om die tonnen verder. Nou prachtig. Even broederlijk met Arend Wisse de Boer. Want die kan vanzelfs onderlangs. En dan zien we al Marijn Alshoorn. Marijn Alshoorn profiteren kennen van de fout van de jonge Jasper. Of misschien wie het wel net een fout, maar dan weer het een ongelukkige situatie. Ze joggen rustig om haar heen en scoren starig om naar voren. Maar ja, ze moeten voor Tony Brundle wezen, voor ze in het kampioenschap wat budgetten. Nou, daar zit de jonge Jasper in, die zit zelfs achter Jelle Talsma op een gegeven moment. Die situatie daar midden in het veld. En dat betekent dat ze er voorlopig absoluut net om te pas komen. Hier zie je een short nog maar eens even van de orenkant. Jelle Talsma, ja, hij moet wel goed wezen. Maar in het mijlen om die tonnen heen en dan verlies je hulp niet meer. En dat betekent dat vrouwtje Oorzinga op dat moment bij haarzelf al denken kan van ik weet net wat ik dit nog wel helje. Komt de Raderhoek achterom en dan komt het hullenspul via de zeker Heerskop. Komt ik weer wat meer naar voren. Maar ja, die zal aansers weer wat verdwijnen. Want het weer een griebeling daarachter. Weer wel mooi trouwens voor de meesten om net te zien. Iedereen ziet het verschil te rieden. Maar hij hier helemaal geen griebel meer in de kont. Want hij leidt voorop. En meer kan je net dwaan als je de onvallende partij bij de tweede in het klassement staan. En dan verder maar zien wat er aan de hand is. En hij zegt 4 achter hem, zegt vrouwtje Oorzinga in de strijd met Jelle Talsma. En maar om die tonnen komen, die had het zeil zelfs over de orenkant. Ze hebben ziekjes elkaar om heug te krijgen. Maar de jonge Jasper, hoe dat krijgt net te dwaan. Kan de vak in helly en dan om de tonnen in. En dan ben je weer in voorbij, maar dat is vierste min. Want ze zullen naar een tweede plak, daar maar achter Tony Brundle was bij het kampioenschap komen. En achterin, ja, vrolijk zongend om de tonnen. Alleen, ja, ze zongen net vrolijk in elkaar. Want ze al hier spul met elkaar. Ze jouw elkaar wat te min rondte. En dat Riekert al hier protestvlaggen benijdt wat er nog van inzien wordt. Want skippers zitten ook op dit stuit voor zelfs ik lauwer op een mooi terrasje dan in de protestkamer. Nou, daar komt het hullenspul toch nog om de tonnen komt zeker Heerskop daarbij. Maar die moet wachten dat die man er vrij van binnen. En zij lezen 4 voorop. Ze vinden het heel mooie zielerij vanmiddag worden. En ze gaan naar de 4e, de romte op die Islamar. En ze zorgen alleen maar naar voren. Ze hoeven net meer achterom te zien. Want achterom daar komt bijvoorbeeld de jonge Jasper bij de tonnen. Maar die moet met een opzitter eromheen komen. Daar gaat Marijn Alshoorn eigenlijk al de Eelkje voorbij in het kruisrek. Maar wat doet de Eelkje dan? Ja, ze zeggen, ja, wij lezen een over bakboord op mij. Maar een keer nee, draaien. En dan komen wij om de tonnen. En dan krijgen ze elkaar bij Tony Brundle aan boord de Holland. Zij winnen gewoon de kampioenen van de IFK's. En dat is een goudblok. Super.
Hey Brundel! Hey! Ja, en hier zitten ze dan, hier op de batterie, de kampioenen van de Lietse Lies. Lokweeske, jongens. Hey! Ja, maar vanzelfs de hele bemanning. Tom Brundel, de skipper. Rick Landman, bemanningslid. Skint, hè, blesseerd. Ja. Maar goed, niet minder feestvreugde, denk ik. Nee. Hey, en waar hier dit nou denken, kind, hè? Ja, je stoot er heel stiekem rekken mee hoofd met dit scenario. Nou, gisteren heb ik het wel een beetje in mijn achterhoofd gehad van, jongen, het zit er nog in. Het kind nog wel, want hier zit er natuurlijk best wel stredden eindigen. Ja. Zie je er heel deun op en daar toch werd het in de drieën en wat we zijn, hè, voor op dek van een soort van wie van de drie. Ja, maar we hadden geen druk, dus we waren al derde. Dus ik bedoel, we hadden niks te verliezen. Nee, prachtig. Alleen maar te winnen. Ja, absoluut. En dat hebben we inderdaad dien. We pakken voor de volledigheid nog even de uitslag erbij, jongens, van die laatste wedstrijd. Het is wel een voorlopige uitslag, want erin nog behoorlijk wat protesten. Ik bedoel, in de protestkamer is het hartstikke vol als nou in het centrum van de Lemmer. Op 1, Tony Brundel. Daar komt Genie met gewoon. Tweede, Arend Wisse de Boer. Treije, Jeroen de Vos. Fjouwer, Lucas Bauma. 5, Marijn Olsthoorn. En 6, vrouwtje Oorzinga Meijer. Al rint er nog wel een protest van vrouwtje mooi Jenne Woord. Zoon Gela Tadema, dat is Jeste Mar, mag ik zeggen. Er is nog een protest tussen vrouwtje en Gela Tadema. Zoon dus Gela Tadema, 8 Jelle Talsma, Jochen Walter de Vries. En dan gaan we onderop en dan zien we dat Klaas Cuperus, 15e Jilles Banstra. En op nummer lijst Sikke Heerskop. Maar ook daar rint nog weer een protest. Dus het kind ook alweer maar wat oors. Dan naar het algemeen klassement. Op 1, Tony Brundel, mijn zoontje punt zoon. Daar verhoort helemaal niks meer doen. Vrouwtje zit op het tweede plak, maar dat is alweer voorlopig. Want als zij het protest verliest, kan zij nog zakken naar plak 3. Marijn Olsthoorn is dus echt net wist, kan ik nog weer naar 3 of naar 2 gaan. En zo is het eigenlijk helemaal niks van te zeggen. Gaan we naar de onderste plakken. 14e Sikke Heerskop, 15e Wouter de Vries en 16e Robert de Jong. Maar ik daar zit heel dicht bij elkaar. Maar Jilles Banstra op 59 punten en Sikke 60. Het zei alweer nog niks, want er rennen nog een heel soort protesten. Gaan we daar juist er echt een beetje prikkelen, Tom? Tot de zeggen van, ja, er zijn eigenlijk 2 grote favorieten. En dat zijn toch wel de KL, maar Marijn Olsthoorn en vrouwtje Oorzinga Meijer. En de naam van Tom Brundel, die neemt wij je net om tafel. Nee, precies. En dat ziet hij net lekker. Nee, maar goed, we hebben vandaag gewoon super gevaren. En, natuurlijk, maar toen stel je dat je de televisie on en dan denk je van, hij is het helemaal net om mij. Precies, maar dat is leuk, dat is niet erg, want een beetje op de achtergrond blijven, dus... Dat is niet zo'n punt. Maar ja, goed. Ze onderschatten ons misschien een beetje. Dan wil je prikkelen? Ja, een beetje wel. Een beetje wel. Een beetje wel. Ja, want jij, laten we eerlijk zijn, een vrouwtje hier de beste papieren. Ja, dit is zeker de beste papieren. Maar ja, na Juster, ik denk dat het wel een beetje tussen de eren begonnen is te werken in derde. Want? Nou ja, dat is uiteindelijk Juster heen is uiteindelijk kampioen werkend. En uiteindelijk had het daar eigenlijk al misschien op min of meer wel verschieten. En dan maar de laatste wedstrijd, dan wordt de druk wel even jusjes hoger. Ja, en dus kun je zeggen, de Lemster bij, dat leidt hij net. Dat zal ik dat zeggen, dat wie ziel op een Lemster bij, dat nou eerst naar Brugge geweest, weer dan hier daar geweest. Maar dat is, het is gewoon, ik denk dat ze maar die druk om geen kenmaast. En als dan mensen bijhaast als Tony Brundel, ja, daar worden ze al wat zenuwachtig van, denk ik. Ja, want er is nog een protestsituatie, hè? Dat heb ik niet gezegd. Ja, cruciaal. Maar Gela Tadema, waarom wie dat nou cruciaal, dat protest, die protestsituatie? Hey, nou ja, dat vechten ze daar maar uit de situatie. Maar het is de beelden rennen nou ook, hè? Hier weer inlutsen. We hadden vregen op de finish, Gela en ze allebei te zijn wie toch het net. En vervolgens wisten we dat al die oren protesten daarin en dat hier bij u mij de meisten wie boeren dat weten vanwege de degradatie. Maar wat gebeurt er dan? Wat gebeurt er dan tussen hun? Ja, in mijn optiek net volle. Nee. Maar ja, ze hebben beide het reden doekje erin. Ja, nou ja, die ene die zei van doe draait met de led voor de kop en de andere die zei van ik stuur op en doe eerst met mij. Ja. Nou, vanzelfs hebben vrouwtje ik vregen. Dit is wat zij zei. Ja, Jester Marie draaide 4e te let. Wij waren een bakboord. En zij draaide echt 4e te let. Maar, nou ja, daar hebben we protest doen. En hij werd protest in huis, want ja, hij kwam natuurlijk met zijn kont in huis kop. Dus er heen weer met vrije bleven. Maar hij had die vlaggen eruit lutsen en ik had zin om zo'n, dan moest maar even deel komen. Dus dat moet nog? Nou, we zullen wel even. Want hij toch zak je hem wel wat uit het veld vanzelf. Ja, doordat ik een sodemieter wil, ja. Dan ben je mooi over dingen bezig.
Ja, en uiteindelijk dan tweede in het klassement. Ja, dat is natuurlijk net West voor Giest. Nee, daar ging je net voor, maar we zijn er wel ontzettend blij mee. We zitten maar 2 hier in de A, hè? Dus Ja, ik zeg je, hem krijg al je maar de vingers omheen, twa. tweede. Nou, heel best. Heel best. Ik ben heel blij mee. Ja, ze juichen, maar is het theater? Ik zeg, zie mij, die had je nagels meer oor. Nee, ik denk dat inderdaad de Nijls van de hand afrijden uiteindelijk. Dat denk ik wel. Ja. Ja. En ik denk nou nog volle meer. Want? Nou ja, als ze het verliezen, daar ben ze nog even twart leven zitten. Maar dan wordt later is het nog iets bad, wat dus de confrontatie trots had. Ja, en daarom zitten ze dus nou al hier in die protestkeer. Ja, en dan, nou ja, het is een tactisch spultje bloed het. Maar dan ben je twat en dan kan je het ook nog wel verliezen. Dus er is ergens is het nog wat gaande. En nou ja, je moet er misschien net de bord opvallen. En misschien dat je te volle dingen bent opvallen. En je kan maar beter een beetje sloepen, blijkbaar. Ja, blijkbaar wel. Want even Rick, want ja, dat juicht en dat is hartstikke fleurig. Maar eigenlijk ben je toch een grote pechvogel, hè? Ja, dit jaar wel. Ja. En vorig jaar ook. Maar, En vorig jaar Rick. Ja, maar vorig jaar ben ik overboord gegaan in Sloten. En vorig jaar hebben we geen enkele keer op het podium gestaan. Dus dat was een heel slecht jaar. En toen hebben we in november ben ik bij Ton geweest. Ik zeg, Ton, gaan we gezellig zeilen of gaan we wedstrijd zeilen? Ik zeg, ik wil één ding. Ik wil als eerste dat 6e gouden plakje hebben. Nou, hebben we in februari met de hele bemanning bij elkaar gezeten. Maar dan even voor de goede water. Doos Silas al van het begin eigenlijk mooi met Ton. Ja, ik ken Ton al heel lang. Ik ken Ton al vanuit Harmelen. Ik heb een poosje bij hun in huis gezeten. En ik ken Ton heel goed. Ja. En ik wil... we hebben gezegd, ik wil kampioen worden. We willen kampioen worden. We gaan wedstrijd zeilen. We gaan niet meer gezellig zeilen. Ik zeg, nou, daar ga ik nog een jaar mee. Dat is heel belangrijk voor mij. Ik wil graag winnen. Toen hebben we met elkaar gezeten in februari. We hebben gezegd van, wij worden kampioen. Ja. Met z'n allen. We willen dat graag proberen. Meisje al en dan kom je on in Heeg. Ja. En dan? Het laatste rakje, we zouden de schoot nog even doorzetten. En toen verdraaide mijn knie. En toen ben ik een beetje omhoog gekropen en een beetje achterop bij de roef gelegd. Het was van gele vlag. Ik zei, nou, eerst finishen, dan die gele vlag, eerst winnen. Ja. Nou, en daarna naar het ziekenhuis. Ja, en toen die blikken... Eerst die meniscus vandaar die leidt nog ergens bij Heeg. Stukjes misschien, ik weet niet. Nee, maar De koers net van net ik kon niet meer verder. Ik ben naar het ziekenhuis geweest. Ik ben gisteren in het ziekenhuis in Utrecht geweest. Ja. Maar hoe zit het dan aan Joert? Want dan zit je op het dik te zien naar die wedstrijd. En soms zeggen ze wel van, als je kunt beter mooi van, dan ben je minder zenuwachtig als dat je op de tribune zit. Hoe wil je dat vandaan? Nee, ik heb vanmorgen ook nog gezegd, je kunt maar één ding doen vandaag. Je kunt jezelf alleen maar belonen. We hebben er heel hard voor gewerkt met elkaar. En wij worden kampioen. Dat heb ik vanmorgen gezegd toen ze weggingen. En dat... Nou ja, goed. Ja, maar dat is allemaal wel leuk en aardig, dan Tom. komt het uit. Die Rick staat alleen maar voor extra druk, joh. Ik kan het heel mooi vertellen. Maar Thomas, dat Het moet wel even gebeuren, hè? Ja. Ik bedoel, tuurlijk, je moet wel met zo'n instelling wedstrijd zeilen. Dat heeft hij volkomen gelijk in. Maar ja, daar is het onhinkelijk van oren. Ja, wel zeker. Dus daarom, je kan het wel willen, maar het moet wel kunnen. Ja. Daarom, en dan moet het ook allemaal een beetje meezitten. En ja, goed, het zat vandaag ook allemaal weer mee. En we hebben het gewoon goed gedaan. Ja. Maar hoor je dan wel de oren in de gaten? Of vaar je je eigen route? Of weet je precies waar het Oosthoorn loopt? Weet je precies waar het vrouwtje loopt? Ik niet, want ik ben alleen maar geconcentreerd op het sturen. En ik wil het schip gewoon... Nou, geen metertje hoogte verliezen. Dus ik wil gewoon... En ik mag niet achterom kijken, anders kijk ik op mijn sodemieter. Ja. Dus zo werkt het niet. Nee, want vrouwtje hier eigenlijk alleen nog maar de opdracht. Ze maakt bij de eerste treien eindigen. Hier heb je bingo. Dat weet. Ja. Ja. En ik weet net zo dat weer dat in een slagje goed en dat zei wie in de niet correct met Tom van dat vrouwtje dat kerst ik zien dat die uiteindelijk wel vrij om die boppen wie zijn tonnen komt. Ja, die hier misschien wel meer omheen gaan kent. Nou ja, en dan krijgt natuurlijk Tony Brund Lektro uiteindelijk de Eeltje krijgt natuurlijk ook een beetje de gelegenheid om haar natuurlijk een beetje in de luren te lezen. Ja, dat had ze goed in. Ja. Nog even wat oors. Dat is de laatste vraag dan gelijk hoe werd het misgaan is met mijn vrouwtje. Mijn vrouwtje had je direct wel eens een keer zitten en die zei van ja, mijn hart is geen adviseur. Want als hij adviseur is, dan pakt hij gewoon, leidt hij zijn hoorn op het helm houdt. Dus maakt hij naar de mast. Maar ja, zo nou en dan komt hij gewoon van bij de mast, gaat hij naar achteren daar. En dan heeft zij natuurlijk weer het zwit op een vaarhollen. Oh, ik heb weer wat doms dien. Wat zou nou handig wezen van vrouwtje? Maar het ziet mij er net gewoon hoor. Nou ja, maar het is maar even unboxen denk ik. Maar als je dus wat op die manier dan? dus... Wat zoest dan?
Siep moet gewoon weer een scootje erbij Nou kopen ja, en misschien zelf dat weer wel. gaan zielen. Dat is een idee. Ja. Ja? Kijk, dat brandt hem in. Ja, hier wordt hij nog Ja. inhalen. Ja, maar dat heeft ook het record, hè? precies. Dus ja. ik ken eigenlijk net oors. Nee, want, ja, wij hebben nu zesde daarom, dat bedoel keer ik. kampioen. Dan ben je Siep voorbij, want Siep is 4 keer Siep is- kampioen. Ja, dus daar zijn we hartstikke trots op. Dat was wel de doelstelling. Tenminste, dat heb ik altijd nog gehoopt om dat ooit te bereiken. Nee, dat is gelukt van het jaar. Dit is nou super. Want we zeggen Siep niet krijgt en die ziet op zijn naast te bieden. Waar Ja. bepaalt Siep mij nou het meeste van? Dat die Joert nou net kampioen worden is? Of dat Stoom voorbij is in het historisch klassement? Nou, ik denk wel het historisch klassement. Ja? Zo dat, ja? Ja, Kom goed. in was een overdwingen dat er wat begint te zien. Ja, dan moeten we weer zeilen. Ja? Oh, ja, een scootje Dus kregen, eigenlijk het huppa, advies van ervoor. Jim hier aan tafel is... Siep Meijer, keep je een scootje en volgend jaar gewoon met mij wanneer aan het beginnen in de Juist, zee. ja, maar hij is echt een... Siep moet je niet uitpoetsen. Het is echt een hele goede hartzieler. Oké. Hey jongens, we weten wat er kampioen worden is in de grote A. Daar kunnen we net meer omheen. Maar dan ben je zelfs meerdere kampioenen in de orenklas. De SKS zit vanzelfs bol van de tradities. Maar bij de IFKS kiest er direct wat van. Vooral hier. Zij hebben kampioen worden. Het scootje van de lege woorden. En wat bad er dan met de skipper? Dit is mijn jocht een Jim-interview. Want jongens, je moet opreden. Ja, Hoe is het mogelijk? dat vreeg ik me ook. Ja, we moesten maar eerst de fjouwen en we hadden heel de wedstrijd verderstuurd. Nou, wie perfect. Ja, super man. Dus En nou dus de ontlading en dat is dan traditie, zeg maar, op het scootje te liggen wonen, dan ga je met wettering. nou ja, kennelijk. Start! Wat takken we hier ik weet de Jen is in de Grutte klasse A, dat is het scootje van de Utentus, het oude scootje van Henk Rechts. Ze waren oppermachtig kampioen in de B. 2 keer eerste, 3 keer tweede Ja, en dan ben je kampioen. dan word je kampioen. Ja, gisteren al. Ja, en dus is het scootje ik weer gewoon thuis, werd het eigenlijk jet hè, in de Grutte A. Zeker. Ja, waar Henk hem gebracht heeft, mogen wij nou weer verder gaan. Is dit dan zo'n racemonster? Dat leek er wel op deze week. Ja, vanaf dag 1 ging het goed. Ja, nou, vorig jaar best begonnen in de C, gelijk promoveren. Nou, mijn oppermachtig winnen in de B en takken hier in de A. Wat kunnen we dan verwachten? Nou ja, we gaan heel erg ons best doen. En ik hoop dat we het iedereen zo lastig mogelijk kunnen maken. Ja, nou, zie ze maar in de camera. Vrouwtje, Marijn Olsthoorn, Tony Brundel, Florian. We komen eraan. Zo komen we eraan. Zo is dat. Dan werd er nog 1 klasse waar we de kampioen net van weten. En dat is de Lietse klasse A. En daar, als het goed is Djoeke in het centrum van de Lemmer. Als het goed is, Djoeke zit de kampioen van de Lietse klasse A. Die zit naast die. Ja, het is dus helemaal goed, want die zit inderdaad naast mij. Dat is Rutger Boomstra van de Hoop op Zegen. En de trotse kampioen dus in de Lietse A. Ja, Rutger, het is jouw eerste jaar op dit schip en meteen kampioen. Ja, prachtig hè? Had je dat verwacht? Nee. 5e plek hadden we in ons hoofd. Van, nou, dat zou mooi zijn. 1 keertje op het podium. En uiteindelijk stonden we op 1 dag na niet op het podium. Maar voor de rest was het elke dag feest. Was vandaag nog spannend? Ja, tot het laatste moment. Ze bleven achter ons, ze kwamen steeds dichterbij. Maar we wisten ze al achter ons te houden, dus dat was prachtig. Ja, mooi. Dus jullie gaan zo meteen ook even lekker het feest in, neem ik aan. Ja, we gaan helemaal los. Dit is één groot feest deze week, absoluut. Ja, want je hebt eerst op een ander scootje gevaren. Een bewuste keuze om deze Hoop op Zegen aan het roer te nemen. Nou, het is de Hoop op Welvaart. Welvaart, ja. Maar ja, dat was een bewuste keuze. Het is natuurlijk leuk om mee te varen. Maar het is veel leuker om in de top te varen. En dit schip, ja, dat is een paar keer kampioen geweest. Dus ja, die had de mogelijkheid. Maar ja, dan moet je nog steeds met het team nog wel voor elkaar zien te krijgen. En nou, dat het dit jaar al gelukt is, dat is natuurlijk geweldig. Ja, bijzonder. En nu met trots de vlag in top. Ja, die, zoals je ziet, bovenin. Hij wappert goed. Ja, prachtig. Ja, dat is mooi. Ja, en nu hoorde ik dat je bent speciaal voor het scooterzielen verhuisd naar Friesland. Dat doet ook niet iedereen. Nee, maar ja, als je fanatiek bent en je bent elke week hier aan het trainen. En door de week in het West aan het werk. Ja, op een gegeven moment denk je, ja, als ik allemaal vrije tijd hier ben, dan moet ik hier ook maar gaan wonen en werken. Dus van Alphen aan de Rijn naar Snits. Ja, prachtig. En dan ook nog kampioen. En dan ook nog kampioen. Ja, heel mooi. Ja, als je dan al meteen het eerste jaar kampioen wordt, wat heb je dan nog te wensen?
Nou, volgens mij blijft er altijd genoeg te wensen over. Ja. Nou, ik zou zeggen, heel erg gefeliciteerd met dit kampioenschap. En geniet ervan. Gaat helemaal lukken, dankjewel. Ja, de kampioen dus van de Lietse klasse A. En hij is verhuizen naar Friesland. Rick, jij rijdt 2 keer per week vanuit Harmelen naar Friesland, als hè? Het moet wel 3 keer in de week, maakt niet uit. Ik wil per se zeilen. En hard zeilen. En dan, ik bedoel, 1,5 uur heen, 1,5 uur terug en 3 uurtjes even trainen. Ja. Hey, want Tom, dat is nou zo de beste zieler bij de IFKS. 6 keer winnaar. Wat is nou zijn beste eigenschap? Wat hem nou zo'n goede skipper maakt? Ik denk de rest. Ja? Kijk, ik doe het met het hele team. Ja. Kijk, en dat is, de schipper staat altijd een beetje op de voorgrond, maar... Is dat zoveel? Ik ben helemaal niks zonder het team. Kijk, we doen het met z'n allen. Ja, daar zitten ze. Daar zitten al... Klaas Silversezen, daar zitten de boekito's. Super. Zonder bier. Helemaal niks. En ook de achtergrond van de vrouwen, noem maar op. Hè. Die doen ook alles geweldig. Want dat is gewoon wat je zo goed maakt. Maar is er een verschil onder jou tussen dienbemanning en orenbemanning? Hoe doe je het? Je bent fanatiek aan het trainen? Ja, we zijn wel fanatiek aan het trainen, ja. Zeker. En trimmen. Kijk, want het verleden jaar hebben we het gewoon, net wat Rick zei, niet een goed jaar gehad. En dus er moest wat gebeuren. Dus we hebben wat dingetjes veranderd. Maar we hebben wel dezelfde set zeilen. En nu hebben we weer aan de praten. Dus hij doet het geweldig. Dus geweldig. Maar toch is het altijd de skipper die in de spotlight zit. Ja, wat maakt het hem dat zo'n goede skipper? Dan vraag ik gewoon aan Rick. Als het toch net steeds was. Ja, goed. Ik bedoel, kijk, ik denk dat dat hij in staat is om heel lang een bemanning bij elkaar te houden. En dat maakt, ik bedoel, de meeste jongens zeilen al heel lang mee. En dat maakt het gewoon belangrijk. Er zijn met 4 man die begonnen zijn, 22 jaar geleden. Er zijn er 4 man van over. Nou, de jongens die erbij gekomen zijn, die groeien mee. En er zitten jongens die zitten ook alweer 10 jaar. Ja, maar dat is een van die fjouwer. Ja. Dat is ook 6 keer kampioen geweest. Ja, ik heb 6 van die gouden dingen in mijn kast hangen. Ja. Is er dan 1 kampioenschap wat er uitspringt? Ja, het eerste. De eerste keer in de A, dat is prachtig. En de 5e, die blijven bij. En, er zijn wel wedstrijden ook die bijblijven, maar op een gegeven moment weet je ook niet meer van wat er gebeurt welk jaar. En het rampjaar, dat weet iedereen nog wel, maar dat zijn... Is het dezelfde hichtepunten voor Rick, dezelfde hichtepunten als voor Dij? Ja, dat klopt wel eens een beetje. Ja, maar ik geniet gewoon van het zeilen. En net wat ik zeg van het team. Jongens zetten zich 100% in. En ik kan het toch niet alleen. Dus wat dat betreft, met alle dank aan mijn bemanningsleden, maar ook de achterban. En ik moet ook nog een compliment maken aan de wedstrijdcommissie die banen allemaal op het water neerlegt. Want met deze hitte en 's morgens beginnen, 's avonds eindigen. Ik heb een petje af voor die mensen. Nou, bij deze is dat even van de wedstrijdcommissie. Er staan nog opmerkelijke dingen, Sjoen. Ben er nog bepaalde dingen de oude week waar vast nog zoiets van, dat is hier echt wel heel opvallend. Nou, ik denk dat dan, maar dat kijk ik naar de beta. Ik denk dat er de onderaan van de A een P. Nou ja, die moeten later nog maar ooit weer zien dat die erin komen. Een zeker Heerskop. Nou, zeker Heerskop. Walter de Vries. Nou, ik denk meer Robert de Jong, Walter de Vries, ja, dat is ik, weet ik. En dat Florian, die had een snel skip. Goed, nou ja, wat toen ik zei, toen moest ik een goede bemanning hebben. Nou ja, dat mag ik bij elkaar horen. Er zijn natuurlijk wel een hele soort facetten. Maar goed, het is wel een snel skip. En ik ga gewoon, als dat al ik bij elkaar optelt, dan ben er nou in een A en P langzamer. Staren, hè, die varen gewoon staren. Nou ja, en dan is zo'n skip, als die erin komt. Nou, ik denk dat de selectie aan wordt van snelle skip. En dan krijg je misschien nog wel eens weer een wisseling van een kampioenschap uit de B-wei. Maar als die net op een of andere wijze hun plak daarin vinden kennen, dan denk ik toch dat het een spultje wordt van die gaat er elke keer weer uit en die komt er weer in en die komt erin en die gaat eruit. Maar zijn Florian Zwart, zou die gelijk mooi draaien in de top van de A? Jazeker, dat schip heeft de potentie. En als die jongens het goed voor elkaar hebben en gebrand zijn, dan moet je wel wezen. Nou, Sjanijn Marijn Alton. Ja, zeker. En dan ben je wel weer een kampioen, maar die man die had absoluut van een week had die mij telt. Ja. Ben zij eigenlijk de verrassing misschien wel van dit kampioenschap? Ja, zeker. Ja, voor seizoen ook. Ja, zeker. Nou ja, alleen maar een hooiman. Gewonnen. Ja.
Ja, maar die top is gewoon veel groter geworden, weet je wel. Er kunnen wel 10, 12 kampioenen worden. Ja, nou, wie krijgt gewoon een A-selectie Ja, en dat mag een A-selectie. A-selectie. Dus als je kampioen wil worden, dan moet alles een beetje meezitten. Daarom ben ik heel blij dat we nu kampioen zijn. Ja. Hey, ja, want Ton, want laten we eerlijk wezen, Ton, er is nou een record. Ja. Neem maar een slokje. Ja, Er is 64. Oeh. Ja, oh, verslik je niet. Nee. Want nu komt de vraag, hè. Hoe lang is het nog terug? Nou, als ik een beetje gezond mag blijven en ik vind het leuk. Ik moet het leuk blijven vinden, weet je wel. En nou, dan ga ik gewoon lekker door. Ja. Zeker. En het zou dan mooi wezen als er nog een duel komt. Met Siep. Met Siep. Ja, maar dat duurt nog een poos. Ja, dat is gewoon nog 2 hier, of 3 hier. De wedstrijd is nog net niet in en het begint al niet in. Ja, precies. Die is dit alweer. Hey, wat echt opvalt trouwens, er is best wel een soort ongelokken gebeurd. Nou, daar ben ik wel een beetje verontrustend over. Want dat moet eigenlijk niet gebeuren. Maar het veld van de strijd. Maar er worden wel eens risico's genomen. Dat heb ik wel eens in het voorseizoen ook wel gezien. Ik denk, nou jongen, moet het nou zo? Als schipper zijn, nou, dat is één stelregel. Je moet altijd een aanvaring. Ook als je in je recht staat. Moet je een aanvaring voorkomen. Trek dan maar de vlag erin. Maar die dingen zoals met de Eelkje ook. Dat is toch eigenlijk verschrikkelijk dat die dingen gebeuren. Ja. Dat moet eigenlijk niet. Ik vind dat ze in de schippersvergadering daar ook eens een keer over moeten praten. Dat het dus, je mag best risico's nemen, maar het moet wel echt verantwoord zijn. Ja. Maar wil elke niet dan te graag gewoon kampioen worden? Elke niet wil te graag in de Grutte A blauw dat er daar toch misschien wel onverantwoorde risico's noemen? Nou, dat wil ik niet zeggen, maar ik vind je moet daar gewoon proberen alle tijden aanvaringen zien te voorkomen. We hebben in het verleden ook een lullig dingetje meegemaakt, maar goed, het is verschrikkelijk. Ja. En als iemand hoofdletsel heeft, jongens, daar ben je mee bezig. Ja, dat is inderdaad kan niet. Ja. Nee. Hey jongens, toch wil ik eigenlijk fleurig eindigen. Ja. Want we willen net in mineur eindigen. Nee. Hè? Want we hebben natuurlijk kampioen, toch? We hebben taart, jongens. Dus dat zullen we eventjes verdelen, elke niet. En dan, dat zullen we eventjes keurig doen. Ik zou zeggen, dit wie de allerlaatste aflevering van het IFKS Koetsjournaal 2015. Bij de nieuwe kampioen, de bemanning van de Lietse Lies, bij de skipper, Tony. Tony Brundel. Jongens, tak hem hier. En dan, dag. Ja. Oh, dat is geweldig.